Asan nou weekend je rekken en je strekken. Tenzij je morgen op de zaterdag weer moet werken. Dat we bigge bar vanaf post 1. Wall Street, dem bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Alla de real hustler, tapakade na VCB. Den expediteurs, MSDC zit afverkeerd. Selma, Diane, Abby, Bouters, Hendrik nanga oom Nali na HSD, Ringweg, Big Boat, Tempora na SWM, personeel na Hilversums Auto Repair aan de Amazonestraat, de Committee. Sa subscribe op YouTube channel en een follow op Facebook page voor de ecologisch bekeken. We zien na een decoloog afgestudeerd van de ecologische faculteit, gespecialiseerd in die ecologische wetenschappen, master in ecologie, EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. Mi kom voor school. Halades mano. Horen gimme zo. Officiële waarschuwing. Komt van Alten met de bekendste familienaam hier in Suriname. Je moet er eentje kennen. Ik heb het over Pinas. Wel hem gebreken taki. Akkoros brandweer Suriname en begin barbecue alasma. Voor Sabrina dat gezien op droge tijd in Soudenono de. Want na continel Sonja en Pirelli en Tief Caboni. En everybody feeling hot, hot, hot. Everybody hot, hot, hot. Niet een beetje zonwekkie zo'n zing. No de, maar niet klagen. Want zon en regen samen zo. En je weet wanneer het zo zonnig is, dan houden de mensen ervan om wat fris water op te zoeken. Isabi toch, heb je dames in bikini. Isabi toch, lekker sexy bikini van Brazilië soms. Maar ook die Braziliaanse bijen doen hun bikini aan wanneer het warm is en ze komen niet langs het strand. Begrijp wat ik bedoel? Zo. Dus de Akkoros brandweer Suriname. Ik begin melden alasma dat gezien op droogte zou op no dem de erg voorzichtig met Braziliaanse bijen, vooral als je ergens gaat ontbossen, gaat schoonmaken. Dus we barbecue à la de man. Ze doen opruiming. Oom Stan Arkis alweer taki. Dus no de if ik zo'n opruiming doe, voorzichtig. Want de brasje was je schreef, want jeppie in een opruiming. Zo. Ook de mensen die misschien een grafsteen gaan schoonmaken. Want je weet, te was maar psa abigi faya pas. Dan hoor je dikwijls bij overlijdensberichten. En wij zullen je nimmer vergeten. Baka wayari boom bigi busita pagraf. Begrijp je? Zo. Ishi. Voor een decoloog takatordisi. Dan krijgen ze schuldgevoel. Dat de walongo krima graf direct. Maar ik heb niet gezegd dat je niet moet gaan. Maar wees voorzichtig. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. De brandweervoorlichter Alten, ja, met de bekendste familienaam, geeft aan dat het ook aangeraden is om geen oude wasmachines en rommel te laten. Want im geberekend dat je de trouwe appartement die de brasjo waswasi voor tandape en tefkeba. If you go storen in de appartement waar ze geen huur betalen, dan you kan kies probleem. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En isaptaki, ala ingina mi mati, sanwe, sanu so. Madim betegutak ala ingi tami mati nanga waf de no mikba. Madim go onderzoek dam shitak anoa ingi deja. Je begrijpt, samen taxibedrijf, zo. Dus dan met barbecue. Alla de inheemse sa e Volvo a decologie momenteel. Want hoe kon Jeremiakba dat binnenkort misschien niet lang meer dat we oplossing kon in een grondenrechte vraagstuk. Want de man de bezig is formulair een concept. En dan komt mevrouw Vreedzaam, ook een Jenny, aan het woord over Atordati. Want ze zegt ze is een natuurmens. Je kan haar halen uit dat bos, maar je kan dat bos niet uit haar halen. Je moet het niet verkeerd begrijpen. Ze is een natuurmens. Ze leeft in met de natuur, begrijp je? Nee. Je moet staan voor zo'n taxibedrijf. Want ze komt van Kombassi. Kombassi? Waar is Kombassi? Kombassi no, Gogoshi.
Misap Cornelis Kondre, misap Donderskamp. Ja, ik ken Mata. Misap Biggie Poika, Zuiver, Apura, Section, Washa. Maar pik Kombaside. Ai, ook weer. Is een nieuwe naam. Zo. Zij komt van Kombassi Pierre Kondre. En Timtak Pierre Kondre, dat is het dorp waar mijn buurvrouw vandaan komt. De moeder van Christine en Lesje. Ja, zij komt ook van Pierre Kondre. Dat dorp voordat je bij Reddy Dotti komt. Nou, mijn grap. A decaloog regelmatig schaatsen op den kade. Zo. Dus naar zeggen voor mevrouw Jennifer Vreedzam van Kombassi Pierre Kondre. Dat leeft zij één met de natuur. En het is heel belangrijk dat in een grondrechte kwestie dus man neemt apis dat hij mee. Dat niet alleen het dorp waar de mensen wonen, maar ook de omliggende omgeving van heel eminent belang is dat ook mee wordt genomen in de demarcatie van gebied. Want ino kan tak a dorpu wang. Want dat van wakananga abusi. Apakira sa de na busi naf de ingi to yere. Maar apakira no apwa vaste adres tok. Apakira eta ina herbusi. Maar awam de bofru. Dina matinanga apakira. We arkino. Amanat etamchi somoro fara ina busi. En if you look ama is zo. Je staan voor zou taxibedrijf. Want naar zeggen voor de inheemse dat de een afvriezer voepot à la pakira, pingo en zo in afvriezer. Dus abusi naar de vriezer, naar de professiegas, naar de apotheek. Het is van eminent belang voor de binnenlandbewoners dat het bos beschermd wordt. En naar zeggen voor mevrouw Jennifer Vreedzam. Dat hij broka tori kongi alasma voor Sabrina tak ook toe. Lek van het dorp Apura de. Dat je bak krapa busi. Pedes mij gebruik a krapa voor meka krapa olie en na busa noa so busi de krapa denai niet zo. Dat is het heel belangrijk dat in a demarcatie voor a grondgebied ze eigenlijk de mau beschermen dat de man tek a pies dat mee toe dat niet alleen de dorpen waar de mensen wonen maar ook het bos eromheen. Want je kan haar uit het bos halen maar je haalt het bos niet uit. Ik begrijp wat ik bedoel. Ze is een natuurmens. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa, dek. En dan ook iets wat saritori bakayon. Want ik doe vaker een beroep op jullie. De massa die naar verkeer. Dat je schaatsen tapakade, schaatsen met aandacht. En dat Sanford. Sorry. Dem tak Sanford dan oom Charlie me bedoelen. Maar ja, mi mag weer. Mi biggie mati oom Charlie van de NPS. Ama send me een FSD. Ama tak wat voor ongedestilleerde rommel doe je. Mi tak oom Charlie samen. Tak me ko koti wa klap dadelijk. Mi tak isap te biggie smai tak ja bif de rust. Mi tak oom Charlie sami do oom Charlie. Oh je man. Mi tak oom Charlie maar mi actie sami do. Atak hoe zit je achter het stuur? Dan ben je in een live. Mi tak maar oom Charlie na handsfree. Oh die handsfree nonsense. Verstaan? Den bikel moeilijk is omdat de man oerumoria de wat tap en de saptak u apres speki tok. Dus dan mi tak ja oom Charlie wat is het precies? Atak luister nou jongeman. Mi tak ja oom Charlie me arkiba. Oké. Je kan niet in het verkeer zijn. Daarbij mi tak maar oom Charlie hebben de handsfree. Ook al is het handsfree. Je hebt een paar die dit apenkuren ook gaan willen doen en niet zo behendig zijn als je. Want met oom Charlie mina anono mina rijden hier in het verkeer. Isabi dan dus awa give me wis milusa stuur. Awa give zelf sapamgo. Isabi atak nee. If je deed naar verkeer rij met aandacht. Ja, oom Charlie, wat? Zei je, nee, sorry. Ja, oom Charlie, u heeft gelijk. Snap? Ik kwek je naar respect, ik biggie smatok. Dus ik doe het eraf als ik oom Charlie, biggie let in af you. Maar ik kan berekenen dat ik in een verkeer werkelijk in rij met aandacht. Omdat in een herverkeersveiligheidsman die zie, dat kon kies eten wat verkeersdoden. Dus dat nou echt saritori. De automobilist is de 50ste verkeersdode voor dit jaar. Het gaat hier om een 34-jarig slachtoffer. Een vrouw. Ze verloor vermoedelijk controle over het stuur. En heeft berekend dat hij Asandis komt gebeuren aan de Naaldvarenweg in Waterland, a district para pe afro lastcontrole. En dan waki kon Dorothy te in one ditch is vast aan dikba. Dus van deze plaats uit, dan condoleren wij de nabestaanden. Om mede inzittende binden in a Carmelita ook toe. En Bakari akon bos niet Herzegovina eruit. Dus Bakari a bos eruit van waki kon zij zichzelf in vrijheid, in veiligheid brengen, om het zo te zeggen. Dus sleepwagen, babif kong, fukampoer awagi uit a positie pa waki bende. Maar saritori in deze, dus we actie des ma, rij met aandacht, isabi toch. Want zo lang je kan voorkomen dat tacklebox komt ticket Juventus. Jammer in de verkeersveiligheidsmaand erbij. Saritori. Ta, pa, dek.
NCDB stelt bijkans $1 miljoen Trump me bedoel ter beschikking die de getroffen gebieden daarbij in Bahamas. In reactie op de verwoestende orkaan Doreen. Nee, zie ik maak die fout weer. Doreen is geen orkaan. Begrijp je? Dus kijk, jullie, wanneer orkaan... Kom. Maar ja, orkaan Dorian, zo heet die orkaan. Dus ik heb berekend dat orkaan Dorian richtte ernstige schade aan in het Caribisch gebied. En je weet, wij zijn allemaal CARICOM-burgers. Je hebt toch ook een CARICOM-paspoort. Dus de tacklebox ticket a CARICOM-gebied. De CARICOM voor jou schrijft toe een bijdrage. En ik heb berekend dat a Caribische Ontwikkelingsbank, a CDB, a Caribbean Development Bank, heeft besloten om bijkans $1 miljoen ter beschikking te stellen. Die noodhulp zou moest komen te wanen. Kom desmasa de dape in de Bahamas. Want ik heb berekend dat na een tacklebox die komen te wanen, na een noodweer, dan hebben ze het heel ernstig, ja, heel dringend nodig. Saritori op de Bahamas, decologisch bekeken. En dan met Bart Chico apart. Ja, dan alle de man dat ben sabor de lori. Want ik geberekend dat ik laatst met schat zet avocado. Got ik een kapsalon. Ben met naar meneer salons. Je begrijpt wie ik bedoel toch zo. Amasa de beleid ik lekker een pakket van 2 ons. Zo. Maar Arkie, zie, luister hoor, begrijp. Kijk en verstaan. Want in a hernasleep voor Atori. Voor apotheek Lichon. Want je kent het nog. Wat manifestatie bij konde. A directie ben de gekoefkafiseerd naar een bond. En een bond ben de in protest. Je kent dat heel verhaal nog. Isabi toch zo. Bij de Malay meneer salons, leek een kapsalon van een ons. Je begrijpt het? Oké zo. Maar Arkino, tak van de sande. De no takken baka nee, de takken precies pe a pers de. Lek va lyrics blam naar Moses B. ben Singapore. Waar Arki aan gebeuren. Dus dan im geberekend taki. In een specifieke kwestie. Nou, Humphrey Hasrat, fungerend directeur van SZF, tak nee, hij zegt het dat iedereen gelijk weet wat er daar gaande is. Want punt 1, de man bij actie per brief het direct terugdraaien en van die inhouding die was stopgezet. Want in gebreken 3 leden die werkzaam zijn bij Apotheek Lichon hebben aangegeven dat ze niet meer wensen dat hun geld wordt overgemaakt aan de bond. Welke bond? De vagebond? Nee, de vakbond. Oh. Het gaat hier om Bayo, Ramawat en Parmadat die niet meer bij de bond wensen te zijn en ook hun overmaking die ze maandelijks doen naar de bond wensen stop te zetten. Per brief dat meneer Salons via een bond begeeft aan dat een sentiment dat moest komen te wanen. Dat eigenlijk een overmaking moest geschieden opnieuw. En meneer Humphrey Hasrat tak nee, het gaat niet zo. If de leden geven aan dat zij nog lid zijn van de bond, dat is punt 33,5. Maar als zij hebben aangegeven dat zij wensen dat er geen overmaking meer gebeurt vanuit hun geld naar de bond, dan wordt het gelijk stopgezet. Want het ano inwa agu staat wetang is wat de mensen aangeven. Dat zouden wij moeten doen zo. Want een x-aantal agendapunten binnen. Zo'n taxibedrijf net was ook een van de agendapunten gevraagd door de bond om de stopzetting onmiddellijk terug te draaien. Maar naar zeggen voor meneer Humphrey Hasrat, ik voet natjal, dat gaat niet zo. Punt 2. Is dat taki? Wat zijn mee gebeurd? Want to vakbondsleden. Ben ik voor een werkvloer. Voor de vakbondswerk. En ook toe dat beleveren een resultaat. Zou ik in de vorm van een waarschuwing. En pianco betaket ook. We komen voor waarschuwing. Zo. Maar dan ben je een mondelinge waarschuwing. Het was een schriftelijke waarschuwing. En voor de mensen die ergens een vaste aanstelling hebben. Dus gides massa de een pistingba. En uroko een pressie. Dan weten ze. De Sabrina. Dat Juventus de je kiezen zien. Een schriftelijke waarschuwing. Dat want dat bakadatina. Ja, juar kan ticket Juventus. Daarmee bedoel ik. Na een schriftelijke waarschuwing. De sabtak na ontslag als je niet hebt geluisterd. Zo.
Dus de abond onder leiding van Mike Salons beëist gelijk een terugdraaiing voor een waarschuwing. Maar naar zeggen voor meneer Humphrey Hasrat na het gaat niet zo. Amantak luister, zie, kijk, hoor, begrijp en verstand. Er is een behoorlijk verschil tussen toestemming hebben om te vertrekken en melden dat je weggaat. Nee, even ernstig. Want disi, nou sansa, staan voor boenunus. Je kan melden, ik ga weg hoor, ik ga gaan staken. Oké, en goedendag, ik vraag toestemming om de plek te mogen verlaten, omdat ik vakbondsactiviteiten heb te ontplooien. Je ziet me zo'n mooi Nederlands zin, om je hoeft met mij arkie dat doen. Je begrijpt wat ik bedoel, zo. Maar, naar zeggen voor meneer Humphrey Hasrat, dan mag geef aan dat een verschil tussen een melden en een toestemming vragen en met dat nee, een waarschuwing is tang van kracht. Er is geen sprake van het terugtrekken van die waarschuwing. Oké, ja, meneer Salons, oké. Dan kom ik punt 3. Zo. En is dat tak punt 3 naar punt toch? More money. Allah samawani more money. More money. Dus maar apotheek Lucian want more money. Ze willen more money, want ze zijn chagrijnig. En ze werken te hard, maar hun loon dat vinden ze weinig. Zo. Lyrics pianco bezingen ze net. Maar Arkisi, luister, hoor, kijk, begrijp. Volvo en Stanford naar zeggen voor Humphrey Hasrat, fungerend directeur bij SZF, dan mag geef aan dat sinds 2013, dat zijn er geen rapporten, niet gewoon een rapport als je over bent, want dat je nou over toch? Nee, serieus, usa fawe taken tapastrati boy, je nou over aan ataki dat jaren, zo, ane uroko, zo. Maar gerlijk de man over aan ataki, maar wat doe ik eigenlijk? Er is aan gebeuren nou, want er zijn geen rapporten van accountants om aan te geven voor een sentiment in walk like a champion. We arki zie, luister, hoor, begrijp en Stanford. Ayari no kabalebo ete. Het jaar is nog niet voorbij. We spelen geen Joule. Dus is dat weer wat je gaat bij Joule toch? Nee, even serieus. Joule, je rent helemaal die achterkant en je komt terug en tegen je loon door wat schreeuw je? Oké. Jari. Maar het is nog geen jaar. Dus er kan nog geen officieel accountantsrapport gemaakt worden. Maar de huidige situatie ziet er niet rooskleurig uit dat er een salarisaanpassing kan komen in de positieve zin. Zo. Zo'n mooi Nederlands met tactine, no? Ja, je begrijpt, samen bedoelt toch zo. Dikke Willem zingt. Dat wil zeggen, tak PDB zet dat timing belt en wacht tak. Mo money. De Humphrey Hasrat tak mino kan give you no money. Zo. Dus volgens mij, dan nou de akkoefkafisatie de compleet. Meneer Mike Salons geeft aan dat me afvorige, begint afvorige. Meneer Humphrey Hasrat denkt, hey, maar stop. Je nog steeds nog maar in een verleden tijd. Hoe dan nou in een tegenwoordige tijd. Dat van je staan voor amatak, ja, maar het is dezelfde directie. Is continuïteit van beleid. Want anders heb je elke maand een andere CAO. En elke maand een ander directeur. En dat steeds als aan moest kijken. Wat voor publiekelijke nonsens. Zo. Je leest a tekening en Volvo. Dus dat nanga a uitslag. Pede manu Jeremia tak na no money. Ik kom te wanen in a mo money. Dan meneer Mike Salons. Zij de man bij verpakt ik wan kap salon. Van in ons. Abif go tegen de werknemers. Tak va dogo om nanga de laatste informatie die den kisun sing. Want im gebreken tak pede besita timing belt en wakti mo money. Dat zou shija. Dem ook kies no money. Je leest haar tekening en Volvo plus arkiboom. Want chimpis decologische informaties gaat ze comita decoloog dat de dagelijkse operatiekosten na 20.000 SRD per dag en voor een staking voor 3 days sabende. Nanga alleding koefkafisatie die komt bij. Dem geberekend dat een bedrijf leiwan verlies voor 282.000 oor. Dat even na in operatiekosten of ook in gedurven inkomsten. Je begrijpt, money sa de malassie. Mensen hoeven gebruiken Nederlands toen zie ik met draai tapu klap over. Begrijp wat ik bedoel? Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En midden sap even naar Mario Chara herbroeia.
Nee, want kijk, Mario is echt een varkenfokker. Nee, als ik even pardon, kijk niet zo vies naar die radio. Fokken betekent kweken. En Mario kweekt varkens. Nee, serieus. Echte. Dus ja, Sam Mario en SCCN. Ja, na Mario die familie rieden wel tek kweki. Ik zeg tek kweki. Omdat we misschien nog een babyfoto of Mario naar Coronidim go. Nee, en dat is heel normaal, want de rieden wat naar sociaals, maar. Dus is hij Atesa Mario geboren, Atesa Haitiane Kazer naar Furu. Den teken kweki, begreep je, maar hij wist het niet. Maar mijn vriend, jullie kan tegen boya bigikba. Zo, maar Arki, zie, luister, hoor, begreep en verstand. A beste kwaliteit agumeti. If ik mot of Coroni alas mau tegi. Wel gelegen. Suma, Mario. En Mario de mij bedoel ik agu. Maar Mario, ik kwekkie de beste agu. Nee, mag me kip chi reclama jaman. Nee, ook dat is eerlijk even. Zo. Maar hoe sabif na Mario het jara broer. Wat kom begin Mario if in de arki met Barry in een uitzending met keren. Mario, you nego liever no een kri agu. Say ashruf dape. Nee, mek mangay tampong. Oké, zo. Want wan piskoef kavisatie ik kom te wane tapa mata. Want if je volgt het programma Tapa Dek, dan weet je dat slagerij Ashruf aan no na long time ago de mana wan de vaste adverteerders. Ze en mek bekend, mek ik sa precies wat je daar kan halen. En voor alle duidelijkheid, 1/5 deel voor alle de runderen die geslacht worden in Suriname worden geslacht door slagerij Ashruf. Halal. Nee, halal, ritueel geslacht. Ja, maar, dekolo, maar Ashruf nee zijn agumeti. Dus dat we mana zeker, nee, hey, stop. Sranang, nou een multicultureel country. Dat wil zeggen, verschillende religieuze stromingen, waarbij we allemaal respect hebben voor elkaars religie. Je verstaan? Oké. We de arkipa kuf kafisatie ik kom te wane. Want volgens mij aan het DC. Wat if bij de DC, dan manga DC botakatori dat DC. Zij heeft ze eigenlijk dat. Maar dit luku aan ministerie voor HI business zaken. Want zij slagerij Ashruf. Daar had je een elektronische zaak die zonnepanelen en zo verkocht. Maar plotseling ook je dat het pand nu gebruikt zal worden. Ook als slagerij. Want je hebt daarnaast had je, naast Ashruf had je die elektronische zaak. En daarna had je ook een kippenzaak die ook vlees verkocht is. Ook een slagerij kan je zeggen. Maar nou zo kon je remia. Dat het ministerie voor HI. Die een businessvergunning voor dappe wamouser agumeti. Wacht even. Let na say, waar een ritueel. Nee toch, nee, minister van HI. Nee, even, minister van HI, misaptak je arkitapadek. En aan personeel, dan zetten jullie een beetje volume voor die minister. Ook al is hij er niet, laat je het gaan beluisteren op YouTube. Minister, het kan niet, het past niet. En helpen jullie me zijn laatste wang. Zo. Het hoort niet zo. Want na een wang sem ingang, de moet mek gebruik voel. En je gebruikt taki als slagerij Ashruf op een groot aantal klanten die het islamgeloof belijden. En voor die mensen is het ondenkbaar dat je vlak daarnaast bezig gaat zijn met het slachten van onrein vlees. De mij agu. Onrein. Dus je kan een minister van HI. Na even na 4 takasans no kan. Na gewoon is even maar na 4 takasans no kan minister zo. Want hem geberekend dat mi lukatori na TBL Prime Alert. Plus die misdrijf schat zo go tapakado. Want hem geberekend dat het is vakantie toch. Dus dan berekend dat ay dan tak no van een weekend. Dan we los wam chichoraska of zo. Dan tak nee met schat zo want ze hebben actie daar. Nee met tegen schenkel, schijf met been. Isabi toch? Zo voor 45 SCD per kilo plus zoutvlees 60. Dus berekend dat wat mooi. Na die door dat meneer Kromi egimatori. Dus bijna mi normaal brief. Mi tak ernstig. Mi tak meneer Kromi zeg voor God. Ama tak koko be Quentin. Mi tak vlak hiernaast. Agumeti. Mi tak meneer brief. Ama tak ik zeg het je deko. Mi tak sang. Dus minister. Check luku si en volvo. Want het kan niet. Het past niet. En je zegt even volvo. Het hoort niet zo. Tapa dek. En SD utakwantori. Pe ome mas kreki de matei mi takja maar deko, is het werkelijk waar? Is het zo? Klopt het? Wanneer me taki? Labu. Rolo ma doku via so. Nina sakafat. Real homba. Big up alle de artiesten van Mata. Labu. Zo zij gebeurt eigenlijk. Zo. Want im gebeurt hem tak een onduidelijkheid ben Biggie. Is er nu werkelijk
daadwerkelijk aangifte gedaan tegen Romano Meriba? Ja of nee? Want im saptaki te lees was in de krant. Daarom, ik heb jullie gisteren gezegd, meneer Bribatori. Of er officieel aangifte is gedaan tegen Mano Romano Meriba is volgens hoofdinspecteur Humphrey Naarden van voorlichtingsafdeling nog niet duidelijk. En zie, daarom met ego. Wacht de officiële gegevens, maar zie de krantenkoppen. Daarom is de in a decologie u behandel authoritie zo. Je leest haar tekening en volvoer. Maar in gebreken taki. Naarden schrijft Elisa kranti toe. Dus dat is schrijft Lisa Tori over een lightervloed. Die de mango lightervloed. GP teki. En tak nou een ongedestilleerd blik voor meneertje bij kon kiezen. Wegens een coke deal die no goboen. Cocaïne toris. In zeggen zo. Gimina sakafa dopu. Gimina sakafa. Gimina sakafa. Mama nooit no kies a sakafa dopu. Dat na sa GP etakiere. Volgens de krant. De koppen van gisteren. Maar hem gebreken taki. Naarden zegt nog niet op de hoogte te zijn. Zo. Dat er een aangifte is gedaan. Maar volgens ingewijden van de ware tijd. Dat vorige week vrijdag werkelijk de China-Eastern. Dat er aangifte is gedaan tegen een zekere Romano Meriba. Maar hem gebreken taki. De mij zit dat timing belt in wachtie. Want het gaat om dezelfde Romano Meriba. Pleegzoon van de president Bouterse. En het staat hier in de krant hoor. Een beruchte crimineel. Maar even, de waarheid. Kom eens, een beruchte. Hé, werkelijk, jong. San? Nee, anomita keren dat ze krant schrijven. Jong, san? Nee, maar tof, jong, zo. Je leest haar tekening en volvo. Maar in deze, uno de zeker ete. If een aangifte doe, dat na samen Humphrey Naarden een taxibedrijf van de publiciteitsvoorlichtingsdienst van de politie. We, alabu, gimme na sakafa dopu. Zo, no, gimme. GP, maar GP nooit nog kisa sakafa dopu. Wij bennen en blijven benieuwd. Wel, im geberekend takasana weekend. Dus if je schatse tapakade 1690 toertonnes taxi. Je go naar Google Play Store. Je download een app en je wordt gehaald. En met dan barbecue alasma. Tak if je de tap vakantie. Zoek op je verkoeling op. Hou rekening. You no de in je hangmat. Dat hem ching de in awatra. En if je de in afverkeer. Glaasje op. Laat je rijden. Weet je zie. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je eigen programma. Tapadek.